maar goed horen. Schitterend. We snijden ons tweede stukje aan. Petroleum-Zuid achter ons. We schuiven door naar Nieuw-Zuid. Nieuw-Zuid, de buurt waar we volledig nieuwe stadswijk moeten gaan opdoemen. Hier langs de Antwerpse waterkant. U ziet hier lichtmasten staan. Het zou handig zijn moest het zo gedroomde voetbalstadion, de Antwerpse Scheldekaai dat de stad hier wil plaatsen, dat ze dat tussen de lichtmasten plaatsen. De lichtmasten staan er al, maar het niet dat het voetbalstadion gepland is voor meer zuidelijker, richting Petroleum-Zuid. Maar hier komt dus een woonwijk. Huizen, kleine lage kantoorgebouwtjes die een heel stuk richting de Scheldekaaien gaan doorgetrokken worden. Je kunt dan dus bijna tegen de waterkant gaan wonen. Waar het niet dat dus waterkering een stukje hoger moet. Je moet hier